Hoe vieren jullie die feestdagen eigenlijk? Nou, dat is de enige tijd dat we eigenlijk bij de familie zijn, zeg maar. Dus die vieren wij gewoon met onze eigen familie. Ja, want door de hoeveelheid boekingen in zowel Nederland, maar misschien nog wel meer in Duitsland inmiddels, kan ik me voorstellen dat jullie thuis rond heel weinig zien. Ja, dat valt wij zijn heel veel door de week thuis. Als de andere mensen werken zijn wij meestal thuis. We gaan brengen de kids naar school en we gaan naar de voetbal. En, we zijn door de week best vaak thuis. Alleen in het weekend nooit, zeg maar. Nou kan ik me nog herinneren van jaren geleden, dat als we het hebben over familie, dat er een groep was, dat heette Actie. Ja, dat klopt. Ja. Daar zat mijn dochter in. En die meiden gingen al vanaf kleins af aan met ons mee met dansen en zo. Ook naar de wereld van K3. Ja, dat is dan natuurlijk toch wel heel erg leuk dat het liedje Vlinders, wat wij voor hun hebben geschreven, nu door Kathleen wordt gezongen. Ja, dat vinden ze zelf ook helemaal fantastisch natuurlijk, maar ja, ze hadden het liever zelf nog een keer uitgebracht. Alleen ja, Actie, dat was gewoon één projectje met die meiden en ja, daar doen we verder niet zoveel meer mee. Maar dat was wel iets waar een trotse vader zag wat er allemaal gebeurde. Ja, dat was super en die zaten nog eerder in België in de tv-uitzending als wij. Maar we gaan nu met het project verder en dan gaat de zoon van Gerard gaat er een hoofdrol in spelen. Dus die gaan we proberen aankomend jaar in de markt te zetten. Kan je er wat over vertellen, Gerard? Ja, dat is mijn zoon, mijn oudste zoon, die wordt 15. En die gaat eigenlijk onder de naam DJ Nickelbase, is die al bezig. Heeft al heel veel optredens bij ons in de buurt, als discjockey zijnde. Hij wil de kant van Tiesto op en dan gaan we het komende jaar willen we daar echt mee gaan starten. Ik kan me voorstellen dat je als trotse vader denkt van ik ga helpen op alle fronten waar ik kan. Natuurlijk, dat gaan we samen doen. Dat is allemaal familie, hè? We houden alles in de familie. Het is wel een familiebedrijf aan het worden. Ja, ik heb mijn dochter die zingt en die gaat misschien ooit onze boekingen wel doen, ik weet het niet wat die allemaal gaat doen. En zijn zoon die gaan we proberen volgend jaar in de markt te zetten. Die is al heel goed op weg. En proberen eigenlijk rond de WK proberen we er echt mee te gaan scoren. DJ Nickelbase, onthoud je naam jongens.